wedstrijd niet in de buurt van de bal geweest. Maar hem toch goed geraakt. Dat veteranenvoetbal, dat slurpt energie. Officieel duurt een wedstrijd maar 2 keer 34 minuten. Maar met die derde helft ben ik een hele zondag met kwijt. Wat een kapotmakerie. Maar sporten is gezond. Ook al zei mijn dokter weer van niet. Want ik was zo op cholesterolcontrole. Dus de APK-keuring voor veteranen. Vroeg zijn dokter, sport u? Ik zeg, joh, ik voetbal. Drinkt u alcohol? Ik zeg, gelijk naar de wedstrijd. Eet u frikadellen? Ik zeg, gelijk naar de wedstrijd. Rookt u? Laat me raden, zeter. Gelijk naar de wedstrijd. Ik zeg, nee, paaf er een rust al verschillen je. Ja, maar zegt er dat sporten heeft voor u helemaal geen zin. U kunt veel beter gelijk de kantine ingaan. Ik zeg, kunt u mij dat op papier zetten? Voor mijn vrouw Mia? Nee, maar eenmaal in een keer 10. Daar komen mijn kwaliteiten pas echt naar boven. Ik ben gruwelijk snel op de eerste meter beer. Zeer balvast als die bitterballen langskomen. En een uithoudingsvermogen man. Als Mia, die zei tegen als ik zo zonnig s'avonds zo net voor studiosport binnenval. Je de wedstrijd de hele dag gedoord. Ik zeg, Mia, heb je enig idee wie spannend het was?